Shalak Huke. Engine hoprichen is tulie, is het kunnertiche sintuhich. Hoe mag je speesjakens gaan kreten nelkula show? We gaan spatten geloos go, zo'n toischivel te veechkulo. Scoort van een camera. Zo'n muurde gemaakt. We met tarek ne kakas en we kual jelf. Heb je een kukke, kerst? Oh jel ganjel. Ham ik shach shara ju. Hat toch genoeg toch? Zijn kakas ham ik shalakenush. Hisht, geweet wat as. Schüttenesh mogakas pokkrain. La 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 la. I'm all right, Miata. I'm all right.